Welkom bij deze Van Binnenuit Extra, waarin ik terugpraat over de inzet van de nieuwe Friezen op de arbeidsmarkt. Want we hebben de nijd Jawad, Milad, Hiam, Ahmad, Linli en alle oren meer als een jellier volgen in haar ziektocht naar werk hier. En hier schrik wie alweer de laatste aflevering. En nou praat ik verder hier om tafel over wat er nodig is om deze nieuwe Friezen aan het werk te krijgen en aan het werk te houden. En dat doe ik met coach en betinker van de Summer School Pieter Dijkhuis, bakker Matten Boonstra, Esther Hofman, projectleider van het traineeship statushouders bij de provincie Friesland en Bernice de Jong, krijgbegon als onjager statushouders voor Friesland werkt. Welkom. Pieter, als ik bij jou begin, betinker van de Summer School, wij krijgen die serie maken, komen een heel soort reacties bij jou. Klopt. Wat wie het leukste? Die kwam van een maat van mij en die krijgt de geregeld sollicitaties van nijkommers. De kinderen net altijd echt chocola van mooitje. En hij draait het nou om. Hij gaat mooi in gesprek, gewoon op koffie te drinken. En vanuit daar shutter of het post. En daar komen verrassende dingen uit. Oké, dus hij zit verder dan alleen nog maar de brief die dan alleen binnenkomt. de brief en de cv. Dus dat is een prachtige ontwikkeling. Ja, want daar is het voor. Nou ja, dat is een van de redenen, ja. Matten Boonstra, bakker in Akkrum, maar zaken in Grauw en een roggebreerbakkerij op een Jouwer. We zeggen niet krek in de laatste aflevering dat Fatima bij die taalstage rit. Door brood snijden en soms met iets bakken. Dat is goede hoogte. Ja. Ja, als we dan 1 punt al pakken, die taal, wie wil een ding, hè? Ja, je merkt gewoon dat taal best wel heel belangrijk is om elkaar echt te begrijpen. Je kan wel een beetje de taal verstaan en een beetje, maar ja, ik denk dat het heel handig is dat je op de arbeidsmarkt komen willen, dat je de taal heel handig is gewoon om verder te komen. En dan begrijp ik ook volle beter en dan snap je echt wat je bedoelt. En vaak zit het er toch wel een beetje tussenin. Hing het heel erg van het werk af. En als het echt productiewerk heeft, dan lopende baan. Is dat Dan taal is het toch misschien weer iets minder handig. Maar goed, als ik bij u in de bakkerij, in de winkel, dat het doel is, dat staat in de winkel zie ja, helpt dat enorm om die taal daarin machtig te werden. Machtig te werden, Ja. precies. Nou ja, de CBA's die zeker verder hoe praten over die taal. Esther Hofman, projectleider van het traineeship voor statushouders bij de provincie. En een van de kandidaten, Ahmad, die zit in dat traineeship. En ik zag hem op, begin december doet er krek start weer. Goedemorgen. Gefeliciteerd. Bedankt, hartelijk bedankt. Hier zit je dan op het provinciehuis. Ja, ik werk nu bij de natuurbeheerafdeling. Ja. Ja, die bevalt een Groene Friesland. Ja. Grote afdeling hier. Ja, hoe gaat het nou met hem? Ja, mooi om dit te zien. Ja, ik zo nou, als ik dit al zo ga denken, als zijn taal is al vol meer verroren in de al rond een 4 maanden. Dus dat is sowieso al echt al een vooruitgang. Maar hij had echt zijn plakje voor. Dus dat is wel heel leuk om te zien. Hij is daar toen begonnen bij natuurbeheer. En dat we het idee wie dan de eerste 4 maanden mij rennen op die afdeling en te zien hoe het al gaat. En Hoe de structuur is, ja. Ja, en hoe de organisatie werkt. En hoe hij kwam de samenwerken, wat de cultuurbuurs is. Maar hij had zo leuk dat er net mee voort wil. Dus hij bloot nou, ja, hij bloot er nou de komende 10 maanden bij deze afdeling. Dus dat is wel heel. Ik denk dat het echt wel mooi om te zien is dat hij zichzelf wat thuis viel. Dus dat is gruwelijk mooi om te zien. Ja. Dagelijks meer. Bernice de Jong vanuit Friesland werkt. Maar zo'n kwad ik onder gong als aanjager statushouders. Waarom is dat nodig? Nou, wij vinden dat nodig omdat we denken dat er heel veel mogelijkheden nog liggen bij deze groep. Die heel graag mooi doen willen en mooi werkje willen in Friesland. En ja, op dit moment hebben we hartstikke volle moeite om alle vacatures in te vullen. En het wordt alleen maar slimmer de komende jaren. Dus ik denk dat we ze heel hard nodig hebben. Dus in kwarten, om meer werkjouwers te interesseren voor de mogelijkheden van deze mensen. Er moet toch ergens wel onlutsen worden om iedereen nog bij elkaar te krijgen. Ja, en ik zelf denk, onbekend maakt onbemind. Dus ik denk, als er vooral dan kon ik wat beter begrijpen gaan, dan denk ik dat er nog heel veel perspectief is voor beide partijen. Ja, want Pieter, kun je nou schetsen hoe krap die arbeidsmarkt is of hoe dat wordt? Nou, je hebt een heer vacatures die ontstaan. En dan gaat het echt wel om duizenden, vanaf 2026. En er zit altijd een mismatch in. Die wie er al jaren, maar die wordt alleen maar groter. Door de vergrijzing? Onder oren. Ja, dat zie je heel sterk. En, dan gaat het om 2000 per jaar, toch? Vanaf 2025? Ja, klopt. En dat rent op.
En net alleen de branches die het lastig hebben, maar eigenlijk hoe de volle breedte zie je dat op het heden. En dat werkt jou eens lastig om personeel te komen. En daar spelen ook demografische factoren. Dan spelen daar een belangrijke oorzaak in de komende jaren. Want het is zo makkelijk om mensen komen, Matten? Nou, het gaat eigenlijk nog hartstikke goed. Als ik nog voor de bakkerij praat, dat gaat prima. En ik heb nog steeds meeste vrienden. Ik heb nog oude versie. En wij werden een nieuwe maaiwerker aan. Maar voor jongeren bijvoorbeeld, daar is het hier en daar is het wel eens lastiger. Daar hebben we wel meer werk van om de geschikte mensen voor te vinden. En hoe kan dat? Er is, als je een heel soort keuze hebt, dan wordt het potentieel in principe minder. Hè? En een deel van de mensen die we ziekje, heb ik mijn statushouders, met pastielprot aan de gang geweest. En daar wie ik toch blijkt wel dat het hier net toch heel lastig is om dat in te vullen. Oké. Want Bernice, wat komt tot zin in die eerste weken als het is een hele nieuwe functie? Wat komt tot zin? Nou, wat ben dingen die opvallen? Nou, een soort onbekendheid. Hè. Ik denk in ieder geval ik vanuit Friesland werkt. Ja, het wijst je wat voor groepen mensen van onze kant uit en maar dwaande binnen, van onze partners. Ja, daar zit ik nog een soort onbekendheid. En uiteindelijk, ik denk ik heb elkaar nodig om van elkaar te leren. Hoe wij onze changeverlening beter op tuurtje kennis is, maar om ik effectiviteit te kunnen creëren met elkaar. Ja, want... En dat klinkt heel heugoer, hè? Maar het begint gewoon bij hele platte dingen. Hè? Van dat we goed weten van hoe zitten die regels dan in elkaar. Hè? En wat voor en wat voor nadelen brengt dat maar zich mooi. Ja, want als we het hebben hoe taal, hoe door je hem, als we het hebben hoe de toekeltje, het provincius is vrij Friestalig. Ja. Toen ik daar kwam, toen werd ik Fries praat en dan skekel je toch horen op het Nederlands. Uw meesten op de banken verstaan het Fries ik net goed. Hoe ga je daarmee om? Hoe doe je dat in de praktijk? Nou ja, we hebben wel bij de werving en selectie al een eis stelt voor de staat zoals B2 Nederlands niveau. Dat is al redelijk heug. Dus het allerhoogste eigenlijk. Ja, dat is al wel. En dat lukte net helemaal, maar de meeste trainees hebben wel BI niveau Nederlands al. Dus dat is al wel redelijk heug. Maar wij zijn best wel een talige organisatie en dat hebben wij gewoon echt nodig. En wij willen graag inzetten op duurzame inzetbaarheid. Ik voor de trainees en dat ze echt bij ons kunnen blowen. Of dat ze echt binnen de provincie kunnen blowen. Dus, want hoeveel statushouders winnen bij de provincie voor dit traject? Ik denk geen. Als ik het zei, nee, we hebben geen statushouders bij ons werken. Dus dit is echt een project geweest. En wat we echt daarop willen inzetten, is het belangrijk dat ze de taal snel onder de knibbel krijgen. Maar het Fries ik? Het Fries nog net. Nee, dus we hadden de eerste 4 maanden hebben we echt inzetten op de Nederlandse taal. Naar B2 C1-niveau al. Maar hoe werkt dat dan? He? Want dat is hier, ik zei, je wordt op de werkvlieg wordt Fries praten. Dat zou bij daar ik zou wijzen, Matten. Ja, daar ben ik mensen die Nederlands praten en die soort verstaan wel Fries. Maar nou hebben we krek weer een jongen die komt uit Brabant. Nou, die zal eerst wat meer moeite hebben in Fries, maar die gaat dat natuurlijk wel onder de knibbel krijgen. Om te jaren, dat lukt. Maar goed, mijn status is dat natuurlijk nog weer moeilijker. Ja. Ik denk dat je dat een beetje met je wat loslet. Denk ik, met name aan het begin als werkjouwer. Dus dat je als collega's er echt even om denken om je zeker in die eerste 6 man mee te nemen van hoe werkt het hier. En dan is taal natuurlijk het beammiddel. En dan mag het Fries maar eventjes loslitten in de kantine of in de kate. Om dat inclusiever te creëren. Ja. En als dat doet, dan helemaal veilig iets, hè? Zeker. Ja, ik heb een soort van respect voor werkjouwers die met name in het uitvoerende gebeuren zitten. Waarin er natuurlijk altijd risico's binnen op ongelukken. Nou ja, goed. En dat is soms ook wel een legitieme reden om even pas op de plaats te maken. Voordat deze mensen bij die op de werkplaats gaan worst. Omdat er dan een extra risico is op een bedrijfsongeval. Ja, ik wil we gaan in Nederland afsprutsen dat de ziekte komt de eerste 2 jaar nog voor rekken voor de werkjouwer. Nou, als pechgast en het is echt iemand die in de via komt, dan haast er nog echt hier in de premie weer waarom. Dus als werkjouwer haast hier in je les van een uitval van een zieke maaiwerker. Ja. Ik denk dat we daar maar weer gewoon eerlijk in wezen. Dat is wat het van werkjouwers vreegt. Dus respect ik voor Bakker Boonstra dat er het toch omgaat. Ja. En natuurlijk, die omgeving is minder risicovol als de oren. En dat kennen al je ik. En dan maken we normaal hoe het waan. Ja. Maar het is wel iets minder risicovol wezen. Precies.
Ja, binnen de provincie wel. Maar we hadden natuurlijk uitvoerings bij Provinciale Waterstaten. Dat is wel de veiligheid bij commerciële. Maar de trainees ben eerst binnen intern bij ons ontslaggang. Ja. En maar even waarom? Ik denk dat inderdaad daarom taal. Daarvoor is taal heel wichtig. Ja. Dat we in de basis toch een aantal dingen gewoon goed afvangen kunnen met elkaar. Dat je het ook goed zodat begrijpen. de uitgangssituatie gewoon goed is voor alle partijen. Maar goed, die doelgroep kan hem zelf denk ik heel erg zelf helpen om echt ikzelf graag te wonen om daar beter in te worden. Dus dan moet je misschien zelfs ik wil wat extra aandacht aan Jan. Ja. Er zijn echt voorbeelden van mensen die dat en dat het misschien niet alles maar die ene is volletalig was de oren te krijgen, maar bij mensen ik ken die hebben u zo in. Ik heb wel twee kanten uit. Ja, natuurlijk. Hè? En het takes two to tango. Het is van in de kant van de Nijkommer is het van hey, wat is hier de cultuur en pas ik me daar aan? En het vergt Maar ik de wat van de bedoel werkouwer. het is wel handig als je wel de taal Nederlands die je dan, dat je het Fries kan nog even parkeren. Zeker in het begin. Okay. In die eerste Genoeg 6 taal. maanden. Maar dat is het probleem niet net om Fries te parkeren. Nee. Dat is het probleem net. Nee. Alleen En ik dus denk, juist het werpt wel een extra drempel. En dat is je ook echt aan de kant van arbeidsbemiddeling. Dat speelt in deze provincie. maar dat giet net futnem. Want wij kennen net in de hele provincie zeggen, nou ja, dan gaan we nou maar geen Fries meer praten. Dat bedoelt op een lettermoment. Lettermoment. Ja. Hè, dus het is, maar het is wel wat je meer speelt dan in de rest van het land. Genau goed taal. Ik wil naar cultuurverschillen. Ja. Want in het intro van de serie zie ik dat ik een reis bij de Verskate Cultuur in Delmaat zie. Ik ben een heel soort zinkaam. Ik kamer achter, dat wist ik al een beetje, maar dat ik vrij direct ben. Ja. En dat werkt dan toch ik wel eens wat oors. Ik ben heel soort leuke momenten, maar dat we één moment pakken maaien, dan is dat toch wel op de Parkflat in Snits. Als de deelnemers daar en daar binnen om de bewenners een mooi simmerfeestje aan. En dat is natuurlijk maar een heel soort eten. Joost mag het weten. Homos. Ja, hier kwam dat wel even heel mooi bij elkaar. Hè? De verschillende... Ja, dat wie prachtig. Hè? Maar dan denk ik, het zijn wel al je verschillende culturen. Jim heeft daar een speciale training verdienen. Hè? Ja, wij zeggen dat ik wil echt terugkom. Zoals natuurlijk bij al je verschillende facetten in de organisatie zoals terug. Eigenlijk is taal ik wil een stukje cultuur. En ik denk dat we dat wel eens vaker onderschatten hoe belangrijk het eigenlijk is om samen te werken bij verschillende culturen en bierkwanden. En dat begint natuurlijk ook bij de werving en selectie. Als iemand binnenkomt en je denkt, hij kan nog zo goed kwalificeerd worden, maar als je denkt, ik denk net hoe dat er binnen nu organisatiecultuur of binnen dus team past, qua cultuur, hoe ik kan omvielen, hoe we kan praten, waar ik kan omkeren. Dat is toch wel een dingetje wat echt mij speelt. Maar je hebt een training in, toch? Wat is daar, hoe is daar nou beter worden? Nou, vooral met mij kwam erover te praten, denk ik. Ja. We zijn eigenlijk begonnen met de training van wat is eigenlijk cultuur? En cultuur is net iets wat hem kan vertellen van dit is uw cultuur, dat is je cultuur, dus we passen ook aan aan. Nee. Dat leidt zo diep wortel in uw organisatie, dus dat op tafel brengen en om de verschillen in cultuur te bespreken. Ik denk dat daar hoe op het begint en dat we een hele mooie online die training, maar ik kwam er te halen van wat is je cultuur en wat is uw cultuur. Wat wie voor daar een eye-opener? Ik wil dat directe, denk ik. Ja. Wij zijn in uw organisatie sowieso. Ik wil direct. En ik kreeg van de afdeling van de begeleiders, ik wil terug van, ze zijn soms wat terughoudend en ze waren net heel kritisch te wezen. En in heel veel culturen bij de trainees wij komt, is het nog best wel, daar speelt heel veel hiërarchie. En ik vind het heel erg, eigenlijk is het respect tonen om net te zien de heugeren of te zien iemand van het team. Ja, ik zien in de serie. De coach zie hem ik op. Ja, dat is een onderdeel in de summer school. Dus. Ja, om daar echt te integreren. Maar, en dat kan bij u. Ja, en dat willen we juist bij onze organisatie. Wij zijn kritisch, wij nemen initiatief en SIS was er van viest. En dat is heel belangrijk bij ons werk. Dus dat kan nog wel terug van, maar dat doen ze niet echt. En hoe kan dat? En dat is echt iets wat daar, denk ik... zodat ik geen matten in de praktijk... Ja, maar dat soort dingen, dat moet ook groeien. Als het werkelijk 2 maanden best, dan zoek ik zelf ik net van. Als ik 2 maanden bij hem zit, dan zal ik net direct de meest kritische medewerker wezen. Hè? Maar... Dat moet geen wel groeien. Alleen nog, ik zorg was het bedoeld, denk ik inderdaad. Ja, dat zit heel erg bij hun. Ja. En dat gaat echt hele tijd heen en als dat natuurlijk los is letten. Dat is ook direct. Maar dat ken ik het beeldje aan alsof ze skrutel binnen. Precies, Terwijl er achterliggend heel veel zit. Ja. En daar mag soms op trofregen.
En dan krijg je het echte antwoord. Nou, en dan voor u, omdat ik te weten dat het daarbij komt, dat is denk ik heel belangrijk. Om daar bij van in gesprek te gaan. En dat ik... wat dat betreft een mooi voorbeeld. Ja, want het is echt voor beide kanten. Het is ook net zo dat de trainees echt alleen nog maar te integreren in uw cultuur. Maar wij moeten echt weten wat de cultuur van hun is, om ze daarin mee te nemen. Dus ik denk dat het voor een stuk zijn van beide kanten. Wat we dan nog een punt pakken, dus zouden ze in het begin al onbekend maakt, onbemind. Als we jaren hoe de formerende partijen, die zeiden van migranten, wat wie dat nog wel talitten. Hoe belangrijk is dat draagvlak? En brokkelt dat af? Ja, ik vind dat trouwens dat debat ik heel op gekke gronden wordt voert, ja, qua cijfers en ontal. Ik denk gewoon dat we ze nodig hebben. Als je ziet alle ontwikkeling. En dat is ik waar ik heel erg praat op omdat inclusieve denk van Maar wij het dat mooi te mooi zien. Is dat een soort in de serie Kamer coaches in die zeiden van ik denk dat net dat Friesland van u is, maar de wereld van u, maar met elkaar helpen. Of denk je van dat jerk ik om je heen. Mijn ben, maar ik ergens wennen en maar dat is juist dat zwaar geharen. Dat 4 tot 10% van alle sociale huurwenningen, net eens, die 10% gaan naar nijkommers. Dus dat is maar een fractie van alle wenningen. Dus de data. Maar kun je dat ik zou het zien om stellen eigenlijk? Nou, nee. En we hebben uitdagingen in dit loon op allerlei vlakken. En wenning is er één van. En dan wordt het, vind ik, heel gauw naar een groep tasco die zichzelf moeilijk in verdedigen in het debat. Want die zit net onder tafels. En laten we dat wel in perspectief zetten. Uiteindelijk gaat het om minder dan 10% van alle migranten die hier daadwerkelijk asiel onvregen. En dat gaat om zo'n 34.000 per jaar. Nou ja, die moeten we huisvesten. Ja. Was er nog wat? Daar was wat op reageren, Jurkman. Nee, dat is lastig natuurlijk. Hè. Je moet je altijd afvragen. Wij als Uzlaan in Afrika-lijn hier, we hier net oorsdienen natuurlijk. Hè. En dat perspectief. Dan wie waar je in de Kamer bedoelt. Misschien je kent net alles van. Daar ben ik meestal naar Canada gaan in de tijd dat er net genoeg land te verdelen wie. Alleen dat hier net scoren, dat is natuurlijk hartstikke helder. En dat net alles kent, is ik hartstikke helder. Alleen daar moet je binnen die mogelijkheid moet je zien van. En dat vreegt misschien ook wel van de nijkomers hier om daar ik een bepaalde houding en een deel van je eigen wezen op te nemen, op te misschien en in toch. Je moet je aanpassen, maar dat geldt beide kanten. Ja. En dat gevoel er is. Ja. Hetzelfde maar als ik iemand krijg en die is dan heb je het gevoel dat die wil graag, maar die doet er ik ding voor. Ik wil graag dingen, maar ook graag willen is net genoeg. Je moet het ik dwam. Maar wat is voor jou de reden dat je die daar wil je op hem zest voor deze groep? En orenwerk jou is die toch die koudwatervrees horen of de scrutel voor binnen. Wat is voor jou die motivatie geweest om het wol te dwan? Ja, ik heb jeder. Ik wil meestal mijn rechtszekje bij mij aan het werk geweest. En dat is natuurlijk mooi dat je die bent. We kennen alles wat maar wat drilt hij erin? Nou, ik vind dat is prima, dat is goed denk ik om te dwan. Je kan zeggen van die mensen het moeilijker maken. Hoe mooi is dat je een setje Jan kent en die komt er. Dat is toch prachtig? Ja. Daar doe je het eigenlijk denk ik voor. Ja. Alleen nog dan mooi dat ik erom chen, denk ik. En dat wil je graag. En die meesten ben ik nog. En dat ben ik de succesverhaal. En dan ben ik de doelgroep. Ja, dat is gewoon lastiger. En ik denk dat het heel belangrijk is dat je het werk wat je eigenlijk wat je voor het eerst ziek je, dat best wel een beetje bij je past. Hè? Die was toch die meesten niet binnenkomen, dat is een plakje, dat is een als een jaske waarschijnlijk jitten, dat past bij hem. Ja. En dat is misschien net te heugrepen en ik net te dat moet je wat hebben. En dan loekt hij hem direct aan op. Dat moet je hebben. Daarom hebben we die summer school om die training in een echte begeleiding van wat past bij die, wat is hier te krijgen. En dan pas die arbeidsmarkt op te gaan. Zodat je gericht goede matches maakt. En dan nog merk je wel dat het best wel wat meer dwaren niet op een kinder nog in Friesland. Ik denk dat dat heel belangrijk is inderdaad. Dat thuisvion ergens. Dat is voor iedereen, maar dat is voor de nijkomers. Ja. Dat ze weten waar ze heen willen en dat ze zich daar inderdaad op een gegeven moment geen thuis voelen. Dat helpt voor hunzelf om zich ergens
Ja. Dat Vertrouwd beide en partijen. veilig Ja, te vielen. ja. Ja. Ja, we zijn aan de andere kant denk van, er is ik niks mis mee om gewoon ik te beginnen. Hè? Want dan leerst ik taal en dan komt Frik tussen. Hè? En dan komt die drieënbaan, ik let er wel. Hè? Want dat is natuurlijk ook de boodschap die we heel veel oren mensen niet jouwen. Ja. Hè? En er zijn altijd meerdere wegen die van een Je Rome kan net rijden. kort en dadelijk in je droombaan stappen. Nou, net altijd. Dat is net iedereen jong, laten we daar ook gewoon eerlijk in wezen. Hè? Maar het mooie is, denk ik, wij zitten wel eens heel plat van, elke werkziekende die kan gewoon uit jouw baan kiezen. Ja. En als het Waarom zag het dat dan niet? als het omdraait, betekent dat ik dat als je als werkjouwer op dezelfde manier die meesten ziekjenbloes als dat altijd dien hast, of als 20 jaar en nou nog steeds, dat is haast nu uiteindelijk gewoon maar één van die jouw vacatures invullen kiest. Ja. Dus dan haast het 3 uur. Waar gewoon echt een heel groot probleem aan krijgen kiest. En het slechte is dat we het net oors de comediëren. Hè? Want wat Pieter al zei, dat we het steeds krapper. Dus we krijgen het echt benauwd met elkaar als we er net iets oors in bedenken gaan. Want zo het hebben ze ik nodig. Zo het hebben ze nodig. Ja. Hè? En hoe mooi is het dan dat er een hele grote groep in aantal 1000 statushouders zit in Friesland bij het COA. He, dus even in het perspectief van de aantallen hebben wij in het vakgesprek even over gaan. De 600.000, 650.000 inwoners in Friesland. Ja, dat is 0,7%, ga ik even nu rekenen, die 1000. Dus daar hebben we het over. Ja. Ja. Ja, maar aan de andere kant, 400 mensen op de arbeidsmarkt erbij. Ja, dat ben wel weer heel volle. Ja. Die ik heel hard nodig binnen. Dus dat is wel de uitdaging. Maar ik En er zit pas. gewoon heel veel kwaliteit, hè? Ja. Die we Er mogen zit, gewoon hebben. Jerik, ik zie naar Milad, dat is gewoon een apotheker. Nou ja, wacht even. Ja, Want dat oké. moet nog steeds van. Ik maai het al van voor de te serie die binnen ja. van een grutpad goed terug te komen. bedoel Dit maar. daar even een zin. Ja. De Afghaanse Milad is volop onder studie en stage voor zijn drieënbaan in de apotheek. Die enthousiasme die ermee had, hoe gedreven dat het ermee is, ja, leuk. Hartstikke mooi. Ja. Dat is dus even een voorbeeld ja, van hoe dat kan. En Milad had hem daar heel erg voor inzet, want die woer dit zo graag. Er zit echt heel veel kwaliteit op de bank in Friesland. En ik denk van dat moet verschil mogelijk met de werkvermaatje. En er ben een hele goede ontwikkeling, ja, want we zitten ook mooi de erfenis van de laatste 10 jaar. Ja, en er ben nou allerlei goede ontwikkeling op beleidsterrein. Ja, maar ik wil vanuit werkjouwers, dus we zitten echt wel op een kantelpunt. Maar ik zie als wij hier routine zitten, dat we echt zeggen van wij hebben een inclusieve arbeidsmerken. En dat iedereen mooi doet. En wat gestou daar mooi over veroring? Nou, waar ik juist er al maar begonnen ben, is in ieder geval dat net eens even ophalen bij iedereen. Dus even een hefje van, hoe zitten we er al in? En wat ik zelf belangrijk vind, is dat die bal die maakt in het midden. Wij kennen, zeg maar, in de faciliterende zin een heel goed planmaatje. Maar ik denk dat we echt met elkaar samen een planmaatje maken. Werkjouwers en wij vanuit de faciliterende rol die we hebben. Om de succesfactor echt om te jagen en het succesratio te vergroten. En wat denk je dat er nodig is om dit per direct nog beter te maken? Ja, per direct is het lastig. Ik denk dat er echt wel nog een verhoring moet komen in de beeldvorming naar nijkomers. Maar ik denk dat wat we hier doen, dat al heel goed is. Maar ik kwam er vertellen van hoe het ik ken en wat er voor nodig is. En ik gewoon een succesverhaal mee van het delen. Dus te laten zien dat achtband of dat die gewoon inderdaad echt zijn pakje had van. En daar is bijvoorbeeld in Summer School is dat echt wel heel mooi voor. Want dan bekennen we wel zeggen van Skynet met die in een baan die ze willen. Maar het is wel goed om de eerste stappen daarin te zetten. Van waar wil ik uiteindelijk heen en waar ik nou eerst heen. Zodat ze zichzelf daarin gedreven vielen. Wat is het voor je willen, Matten? Wat dat mogelijk wie? Ja, Of wat kiest over hoor? Ik ben altijd bereid om daar om ruimte te gaan. En van mensen die gemotiveerd zijn. Ik zit altijd talent kan bij mij altijd aan het werk. Ik heb graag talent om je heen, want daarmee kan ik mijn eigen bedrijf verbeteren. En die hebben we nodig. En wat jekkert dat daar als je in uit Syrië bij die in de bakkerij hebt? Nou, dat is waar iedereen is het goed om net iedereen hetzelfde. Je hoeft net, het is krijg een voetbalelftal, we hoeven net al in dezelfde popjes te werken. We komen bij het zien van Persie in elftal, dan komen we er net. Je hebt ook hele orenspelers nodig en dat is in elk team is dat zo. En in die context kun je dat altijd broeken. Alleen nog het vergt ik van wat we hier nemen, de mensen die succesvol binnen, een apotheker, een succesvol mensen, die komen er echt. Alleen we hebben een hele orencategorie die hebben hele orencompetenties misschien. En dat is volle meer Jip en Janneke en
Ja. Daar is een hele oren dingen aan. Van het ruint, het is lastig om te komen, daar ken ik net zien. Tot, ja, maar goed, ik moet dit of ik moet dat. Ja, er zit echt van alles ertussen. En dan merkte ik op de werkvloer dat ze heen matten, ja, ik ben nou wel, hoe was dit hebben? Want ik ben wel wat kleermaai op deze manier. Hè? Ja. Dus Ja. daar moet ik om denken. Ja. Dus daar laat een hele Maar woord. daar heb ik Pieter dan maar voor, Ja, want die dat coach. klopt. Komt er een nieuwe summer school? Nou, we zijn er ook aan, ja. Dus ik hoop daar dit weekend mooi green licht te komen. Ik ben nu al mijn kandidaat met in gesprek. Denk ik van, nou, het begint me alweer te joekje om maar eens aan de slag. Dus ik verwacht je het al. Ja. Mooi. Dank u wel voor je komst. Dank u wel voor je bijdrage. En ja, laten we hopen dat we de dwarren wat iepen houden van elkaar. Bedankt voor het zien en heel graag een andere keer. En Jim, een heel soort succes. Maar dat komt goed. Hoi.